Welkom in een iets wat regenachtig Valkenswaard. We zitten op het Eurocircuit voor de vijfde en voorlaatste manche van de Rallycross Challenge Europe. We gaan zo dadelijk kijken naar een heat uit de touringcar-klasse met helemaal links de Deen Jacob Tyle Hansen, die er voor de gelegenheid even naar het Eurocircuit is afgezakt. En hij neemt het op tegen Louis de Haas in de blauwe Astra, Ivo van der Brandt in de Mitsubishi Colt, de Skoda van de Oostenrijker Russell en Philippe Belus, de winnaar van Maasmechelen. En het is Tyle Hansen die de beste start neemt op een heel glad Eurocircuit. En Hansen heeft moeite om daar grip te vinden. En de Volvo van Belus die gaat hem al onmiddellijk voorbij. Die neemt de eerste plaats over. Op de derde plaats is dit Louis de Haas en dan Ivo van den Brandt met de Mitsubishi Colt. Belus, Hansen en dan Louis de Haas die vervaarlijk uitbreekt met zijn Opel Astra. En van den Brandt die kan hem passeren. Hansen gaat voor de jokerronde en dat doet ook Van den Brandt en dat doet ook De Haas en dat doet ook Helmut Russel. Met vier meteen in de eerste ronde voor de jokerronde. Dus Philippe Belus die gaat dan waarschijnlijk in de tweede gaan, want anders loopt hij het risico door veel van deze rijders te worden gepasseerd. Hansen probeert het tempo van Philippe Belus te volgen, terwijl Ivo Van den Brandt zijn Mitsubishi maar net onder controle weet te houden. Ontzettend glad daar in Valkenswaard. Tot voor de dag van de wedstrijd was het daar heel droog. En toen is het met bakken tegelijk uit de hemel gevallen. En dat creëert uiteraard een heel glad circuit. Heatwinst voor Philippe Belus, voor Jacob Tyle Hansen. Mooi. En Ivo van den Brandt toch nog problemen met zijn Mitsubishi Colt. Jacob Tyle Hansen is dus aan het weekend begonnen met een tweede plaats verdienstelijke prestatie voor de Deen. I was a bit slippery. I took the start and came into the first corner a little bit too fast, and I could feel the grip wasn't there. So it was a struggle just to maintain the car on the road, and Philippe Belus got in front of me. And for the rest of the heat I tried to gain back what I had lost, but there was not enough grip in my tires. So yeah, it was just to keep up with him and see if the time was good enough. So it was a second place in the heat, and I think was third overall behind Sterkens and Belus. Derde tijd inderdaad voor de Deen Hansen. Het was heel glad daar op het Eurocircuit, kon hij vaststellen. En dat geldt ook voor deze kerels natuurlijk. We zitten in de Super 1600, de categorie van de voortrekkers. En die hebben zo mogelijk nog meer last van de gladde omstandigheden. In het midden daar de Fransman Dorian Lonet met de Renault Clio. En hij neemt het op tegen Pavel Vimmer met de Skoda Fabia. En Pavel Viverka in de Peugeot 206. En kijk eens naar die start, hoe lastig die wagentjes wegraken. Wordt het Vimmer of wordt het Lonet? Lonet probeert buitenom te gaan en gaat dan nu toch naar binnen komen. Contact met Vimmer en daardoor glijden ze allebei naar de buitenkant. En wie zit daar aan de binnenkant? Inderdaad, Pavel Viverka. Als twee honden vechten om een been loopt de derde er mee heen. Dat heeft u hier mooi geïllustreerd gezien. Vaclav Viverka dus voor Pavel Vimmer. En dan Dorian Lonet, die door dat uitdelen van de tikken eigenlijk zichzelf mooi in de problemen heeft gebracht. Jokerronde meteen voor Vimmer. En dan eens kijken of Dorian Lonet Vaclav Viverka kan bedreigen. Daar komt Viverka door de chicane. Daar komt Lonet. Oh, ontzettend spectaculair, maar niet zo efficiënt. De schade aan de voorbumper, dat is maar cosmetisch. Dat hoeft geen problemen op te leveren voor de Fransman. En daar komt Pavel Vimmer. Gaat hij verder kunnen? Het lijkt me wel, maar hij heeft toch veel tijd verloren door daar weg te glijden in die heel gladde eerste bocht. Viverka nog steeds tegenover Dorian Lonet. En de Fransman die gaat er maar jokeren in een poging zo voorbij de jonge Tsjech te geraken. Viverka die steeds beter presteert. Lonet die heeft al gewonnen in Essé en in Maasmechelen. Maar daar tegenover staat dat hij ook een paar slechte resultaten heeft laten optekenen. En voorlopig lijkt het hier in Valkenswaard niet zo echt te lukken. Eens kijken waar Viverka opnieuw de baan op komt na zijn jokerronde. Dat is ver voor Dorian Lonet. Het is duidelijk dat de Tsjech het rijden op een glad circuit iets beter onder de knie heeft dan Dorian Lonet. Hoewel hij hier toch in de laatste bocht een beetje naast de baan gaat. Maar geen problemen voor de Tsjech met de Peugeot 206. En hij mag best tevreden zijn over zijn eerste heat die hij wist te winnen.
first heat was really slippery, so we have wet tires and we were really slow in this heat. But third time, I think it's nice. You have a good setup for the rain? Yes, I think so. Because we was after our first race in Belgium, we was working some testing, so I think we have good mood and I hope it will be same in the all race. Hij heeft een goede afstelling voor de regen VVRK en hoopt dat het hele weekend lang te kunnen gebruiken. De supercars dan met Pavel Kutny die goed vertrekt en Marcel Ottink die heel slecht vertrekt met de Skoda Fabia. En het is niet Ron Snoek in de Seat Leon, maar wel Jan Langeberg die dezelfde wagen bestuurt waarmee Snoek en Maas Mechelen naar de derde plaats wisten te rijden. Maar Kutny die rijdt hier zo wat alleen rond en heeft een enorme voorsprong op Ottink en Langeberg. En dat moet de Tsjech toelaten om toch een heel competitieve tijd neer te zetten. Kutny na Maas Mechelen de nieuwe leider in de Rallycross Challenge Europe in de Supercars divisie. Marcel Ottink dan toch weggeraakt met zijn Skoda Fabia. Fabia, dat weet u misschien, die eigenlijk gebouwd is voor het autocrossen. Is daardoor ietsje zwaarder dan een normale rallycross versie van een Skoda Fabia. Heatwinst voor Pavel Kutny. Met ruime voorsprong op Marcel Ottink. Hier komt de Nederlander. Die het begin van zijn thuisrace allicht wel iets anders had voorgesteld. Een beetje van een valse start van het weekend dus voor Marcel Ottink in heel lastige omstandigheden. Marcel, hoe was deze race voor jou? Ja, het was helaas is het gaan regenen. Gisteren was het hartstikke mooi droog. We hebben met een hele andere afstelling gereden. En dan moesten we helemaal weer terug naar de regenafstelling. Het was toch wel erg glad op de baan. Dus het was moeilijk. Best lastig dus. Nog een heat uit de Supercars divisie met Bert Schumacher in de Skoda Fabia. Patrick van Mechelen in de Ford Fiesta en twee Volkswagen Sirocco's. Scheveneels, Ronnie Scheveneels in de witte VW en Jochen Kooks in de zwarte. En Scheveneels die blijft gewoon staan. Slechte start dus. Heel goede start voor Kooks. Die duidelijk voor zachte afstellingen heeft gekozen op zijn Sirocco. Van Mechelen sluit aan voor Schumacher. Van Mechelen die hier na zijn vierde plaats iets goed te maken heeft, terwijl Scheveneels dan toch wist te vertrekken. Van Mechelen dus de vierde in Maas Mechelen. Verloor daardoor de leiding in de Supercars. Passering aan Pavel Kutny. Ruime voorsprong ondertussen voor Kooks. Omdat de anderen al hun jokerronde hebben afgewerkt, Kooks zal dat zo dadelijk ook wel doen. Maar hij heeft volgens mij wel voldoende voorsprong om die leiding in handen te houden. Hier komt hij, Kooks. Buitenom door de jokerronde op Onverhard. En blijft dus aan de leiding voor Patrick van Mechelen. Die het wat moeite heeft op het gladde circuit. Maar deze man heeft het nog moeilijker. Bernd Schumacher. Kooks. Zoeken naar grip. Een iets andere rijlijn volgen dan wat je zou volgen in het droge. En dat zou een makkelijke heat-overwinning moeten worden voor Kooks. Inderdaad, dat is ook het geval. Patrick van Mechelen. Die wordt tweede in de heat. Terwijl Scheveneels zijn Sirocco dan toch voortijdig moet parkeren. Van Mechelen die wordt tweede in de heat. Een beetje een lastige start van het weekend. De eerste reeks was moeilijk. Eerst heel veel onderstuur. En dan hebben we de stuurbekrachting die uitgevallen is. Ja, dan wordt het heel moeilijk rijden. En de afstelling moeilijk om de juiste afstelling te vinden hier? Ja, dus op korte tijd is het circuit al omstandigheden al heel hard veranderd. Van droog naar half nat, heel nat. Dus ja, het spel van wegligging zal hier het spel gaan bepalen. Dat is een nuchtere analyse van Patrick van Mechelen. Kijken we nu naar een heat van de Super Nationals. De min- en de pluscategorie rijden hier samen in de heats. Hier hebben we Steve Volders in de Ford Escort. Davy Leijzen in de BMW M3. Johan Sleeks in de 130i en buiten in de S40 Roland Mini. En het is Steve Volders die meteen een kanonstart neemt. Terwijl daar Nili wordt aangetikt door Sleeks. Die dan toch nog probeert om binnen door te gaan. Maar Volders die heeft al een halfrecht stuk voorsprong. Met zijn prachtig uitgevoerde Ford Escort.
achterwielaandrijvers ook niet echt aan het feest in deze gladde omstandigheden, maar het is toch al opgehouden met regenen. Steve Volders, kijk eens waar de rest rijdt, je ziet ze gewoon niet. Davy Leijzen probeert zijn best te doen om voor Roland Mini te blijven en dat lukt ook voorlopig. Het is bijna een driftwedstrijd zoals ze daar door de eerste bocht scheuren. Hier Mili in het spoor van Leijzen nog steeds. De BMW gaat door de jokerronde net zoals de Volvo. Het lijkt me dat Johan Sleeks een onoverkomelijke achterstand heeft. Grote verschillen, dat heb je in zo'n lastige omstandigheden. Steve Volders die heeft normaal gezien deze heat binnen. Als hij zonder veel problemen door deze jokerronde geraakt. En dat gebeurt niet. Spint daar toch. Kan hij op tijd weggeraken. Zijn voorsprong was groot genoeg hoor. Even kijken. Daar komt Leijzen. En Volders is toch weggeraakt. Maar jammer, dat was een heel goede tijd geweest voor Volders. En nu is het een iets minder goede tijd. Maar toch nog een ruime heatoverwinning voor de man in de blauw-witte Ford Escort Mark I. Leijzen neemt de tweede plaats, Mini de derde en Sleeks de vierde. Dan gaan we terug naar de Touring Cars. Onder meer Jos Sterkes. Ook Helmut Russell is er opnieuw bij. En Jacob Teilhansen vertrekt voor zijn tweede heat hier in Valkenswaard. En wie neemt de beste start buitenom? De kleine Mitsubishi Colt van Ivo van den Brand. Maar het is toch Jos Sterkes voor Teilhansen. En dan de BMW van Chris Moelands. Van den Brand sluit als vierde aan en Russell die gaat al meteen de hort op. Die verliest haar kostbare tijd. Nu eens kijken wat Teilhansen tegen die andere Volvo-rijder kan. Tegen Jos Sterkes. In de eerste heat moest hij het afleggen tegen Belus. Gaat dan jokeren. Wordt gevolgd door Van den Brand en Russell. Dat is een goede zaak voor Hansen. Zo moet hij eigenlijk alleen nog afrekenen met de BMW van Moelands. En uiteraard ook de Volvo van Sterkes. Zit in het spoor van Moelands nu. Zal toch moeten proberen daar snel voorbij te geraken. Anders gaat hij kostbare tijd verliezen. Gaat hij proberen binnenom te gaan hier. Geen tikje. Heel sportief gereden van Jacob Teilhansen. Sterkes nog geen jokerronde. Ook verstandig. En Moelands ook heel sportief. Die gaat dan al jokeren. Die merkt dat de Deen die achter hem zit veel sneller is. Had hem nog gerust kunnen ophouden. Gaat daar een beetje in de fout lijkt me ook Moelands. Iets te kort ingestuurd. Daardoor schuift Ivo van den Brand door. Jokeronde nu voor Sterkes. En die blijft voor Jacob Teilhansen. Zie je wel, toch een foutje voor Chris Moelands. Het leek me daarbij het uitkomen van de jokeronde. Heatwinst ondertussen voor Jos Sterkes. En Hansen opnieuw tweede in de heat. Van den Brand derde. En Helmut Russell op ruime afstand vierde in deze heat. Terug naar de Super 1600 jongens. Met Sven Zeliger. Tweede in de tijdstrainingen. Maar altijd kampen met een iets wat onbetrouwbare Ford Fiesta. Die groene bolide daar in het midden. De Fransman Guimet. En Stanislav Sousta in de witte Fabia 3. Tenoren van de Super 1600 categorie. En het is Zeliger die buitenom probeert te gaan. En daar merkt dat het heel glad ligt. Komen ze met twee naast elkaar? Nee, het is toch Sousta die als eerste voor Zeliger en Guimet aan het eind van het rechte stuk zit. En Guimet gaat dan maar meteen jokeren. Dat is een favoriete tactiek van de Fransman. Een of andere reden slaagt hij er nooit echt in om een goede start te nemen en neemt dan een vroege jokerronde. En zo slaagt hij er dan toch nog in om de snelheid van zijn Clio uit te buiten. En goede resultaten neer te zetten. Jokeronde nu voor Zeliger. En eens kijken of hij voor of achter Guimet op de baan kan komen. Daar is de Fransman. En Zeliger blijft er dan toch voor. Hoewel Guimet duidelijk sneller was. Daar moest dan in de ankers om contact met de groene Fiesta te vermijden. En van de spatborden is daar ook al losgekomen op de oranje-zwarte Clio.
Voorlopig geen problemen voor Sousta. Zeliger, heel wijd daar. En Guimet probeert de Duitser onder druk te zetten. Sousta nu in de jokerronde. Kan hij voor Zeliger blijven? Waar is de groene Fiesta? Daar komt hij. Maar Sousta blijft ervoor. Zeliger kan opnieuw aansluiten. Maar het is toch Sousta die de heat wint. Voor Zeliger en Erik Guimet. Sousta is dus goed aan het weekend begonnen. Kan zijn goede positie in de tussenstand op een goede manier verdedigen ook. Maar vindt de omstandigheden toch best lastig. Tak, závod je to velmi složitý, protože chvilku nám prší, chvilku svítí sluníčko, takže je to taky o štěstí. Jo. Pereme se sami s nastavením auta hodně, protože to je fakt hrozně moc jako prvků, kterýma se to dá ovlivnit. Je pneumatiky, podvozek, samozřejmě řidič, jo, ale prostě je to složitý závod. Ja, door de regen is het heel ingewikkeld. De setup van de wagen is belangrijk, van de banden ook. En het is ook een beetje met geluk te maken uiteraard om die juiste setup te vinden. Terug naar de supercars nu met Ronnie Scheveneels, die er helemaal klaar voor is. Bernd Schumacher. En ze gaan het opnemen tegen de leider in de tussenstand, Pavel Kutny. Eens kijken of Scheveneels nu beter wegraakt. Ja hoor, goede start voor de VW Sirocco. Zit al meteen voor Schumacher en ook voor Kutny. Dit is de start die we willen zien van Ronnie Scheveneels. Voormalig Europees kampioen, dat weet u. Nu Scheveneels en Kutny. Kutny die de snelste tijd heeft neergezet in de eerste heat. Gaat hier even aansluiten en ik dacht al te zeggen, die gaat meteen jokeren. En dat doet hij dan ook. Zat een beetje vast achter de Sirocco. Nu wel opletten dat hij geen tijd verliest achter de Skoda van Schumacher. Gaat hier meteen voorbij? Ja, nee, nee, toch niet. Moest daar uitwijken voor de Fabia die iets minder snel dan hij had gedacht uit de laatste bocht kwam. En nu, ja, hem een beetje blokkeert. Maar het is een goed recht natuurlijk. Mag zijn positie verdedigen. Maar dat is een beetje een knullige manier om je positie te verdedigen. Kutny dus voorbij Schumacher geschoven. Eens kijken of hij niet te veel tijd heeft verloren. Goed van Scheveneels dat hij onmiddellijk gaat jokeren nu. Dat geeft Kutny minder de kans om terrein goed te maken. En zo blijft de Tsjech ook inderdaad achter de VW Sirocco. En Schumacher die is behalve... Nee, daar komt Scheveneels dan toch ruim buitenom. Houdt hij de eerste plaats of niet? Ik denk het niet. Kutny die schuift naar de eerste plaats. Iets te wild door de laatste bocht gekomen Scheveneels. En Kutny neemt de eerste plaats over. Hij leek het in handen te hebben Scheveneels. Maar verloor dan toch die eerste plaats aan Kutny. Die zo opnieuw een goede tijd kan neerzetten. Kutny voor Scheveneels en Schumacher op ruime afstand. Mooie tijd voor Pavel Kutny. Scheveneels was too fast for you in the start? No, nebyl rychlý, měl lepší start, takže jsem musel jsem se zařadit za něj a potom teda bojovat o první pozici. Het was niet dat Scheveneels hem heeft verrast bij de start. Hij had gewoon een betere startpositie, zei Kutny. En ik heb met hem blijven vechten en uiteindelijk daar ook de vruchten van geplukt. Marcel Oetting dan tegenover Jochen Kooks, Patrick van Mechelen en Jan Langeberg. En wie van Kooks of van Mechelen is hier het best weg? Ook Oetting gaat zich nu met de zaak bemoeien. En het is deze keer is het van Mechelen, terwijl Kooks heel hard in de ankers moet. Van Mechelen die wou daar de koord houden. En Kooks gaat daar heel spectaculair door de bocht. Beschadigt daarbij de achterbumper. Wordt ook gepasseerd door Oetting met een klein contactje. Daar kon Oetting weinig aan verhelpen, denk ik. Want Kooks was een beetje de controle over zijn Sirocco kwijt. Gaat dan meteen jokeren. En verliest de achterbumper niet zo erg. Jan Langeberg die moet de Seat Leon duidelijk nog onder controle krijgen. Nu Oetting aan het jagen op Van Mechelen. Gebrand op een goed resultaat voor eigen publiek Marcel Oetting. Van Mechelen gebrand op een goed resultaat om zijn kampioenschapskansen te verdedigen. De Sirocco van Kooks toont de sporen.
Daar ligt een bumper. Die raak je dan maar. Die kan er wel tegen. Kooks net achter Van Mechelen. Ottink voorlopig aan de leiding, maar die moet nog jokeren natuurlijk. En Van Mechelen die rijdt weg van Kooks. En die zit dicht genoeg achter Ottink om zo dadelijk de leiding over te nemen als Ottink gaat jokeren. En misschien is ook Kooks dicht genoeg gekomen om voorbij die witte Fabia te geraken. Daar gaat Ottink een beetje voorzichtig door de jokerronde en ze gaan er allebei voorbij. Ja hoor, weinig problemen. En Kooks, die lijkt me ook nog een poging te willen ondernemen om voorbij Van Mechelen te geraken. Dat gaat niet lukken. Van Mechelen wint deze heat voor Kooks. En Marcel Ottink is derde. Mooie duel daar tussen Van Mechelen en Kooks. Ik had grote regenblokken opgelegd, omdat het onverharder nog wel redelijk nat bij lag. En ik had veel te veel wielspin. En in de tweede bocht werd ik denk ik af aangetikt door Ottink. En toen verloor ik controle, was ik even aan de buitenkant van het circuit. Even de controle verloren, maar toch goed gerecupereerd van Jochen Kooks. Super 1600 opnieuw dan. Met deze Dorian Lone aan de start, samen met zijn landgenoot Erik Guillemet, ziet u daar ook staan. Stanislav Sousta. Hebben nog Pavel Vimmer nog en Peter van de Wegen in de Toyota Yaris. Vijf heel sterke Super 1600 rijders in deze laatste heat, voor we aan de finales gaan beginnen. En wie geraakt er het best weg? Goede start van de Wegen in de Yaris. Lone duwt een beetje Vimmer naar buiten, maar het is toch Stanislav Sousta die als eerste de eerste bocht ingaat. En Van de Wegen die sluit goed aan, maar wordt dan toch nog geraakt door Dorian Lone, die daar helemaal de controle van zijn Clio kwijt was en daar Van de Wegen mee sleurt. Lone niet in vorm hier dit weekend, veel te wild aan het rijden. En ook Erik Guillemet toont al sporen van contact. De Fransen zijn een beetje uit hun element, heb ik de indruk. Pavel Vimmer gaat jokeren. Rijden Lone en Van de Wegen nog verder. Van de Wegen in ieder geval wel. En Lone ook, zij het op ruime afstand. Lone gaat ook meteen jokeren. Wordt moeilijk om in de A-finale te geraken voor Lone. Voor Vimmer zou dat nog kunnen lukken. En voor deze Stanislav Sousta zeker en vast. Guillemet met de beschadigde Clio. Toch mooi op de tweede plaats nu. Sousta door de jokerronde, net zoals Guillemet. Daar komt Pavel Vimmer. Die moet erachter blijven. Guillemet van het onverhard op het asfalt verliest daar wat grip. En ziet hoe Vimmer dichterbij komt en Sousta wegrijdt. Sousta goed op weg naar de polepositie in de A-finale. Guillemet die zal wel in de A-finale geraken. Deze Peter van de Wegen, dat ziet er ook goed uit voor hem. Zit misschien zelfs nog een eerste startrij in als de anderen hun tijden in deze laatste heat niet te veel verbeteren. Goede eerste twee heats gereden van de Wegen met zijn Yaris. Pavel Vimmer probeert nog in de buurt te komen van Guillemet en Sousta, maar dat zal niet lukken. Sousta gaat met de heat overwinning lopen. Guillemet en Vimmer, ze plaatsen zich allemaal voor de A-finale, net zoals Peter van de Wegen. Dorian Lone, die moet tevreden zijn met een plaats in de B-finale. Zelfs op de tweede startrij van de B-finale. Het wordt dus heel moeilijk voor de Fransman om nog in de A-finale te geraken. Supercars dan, met Bernd Schumacher en Jochen Kooks. Schumacher die dan toch nog even blijk geeft van wat enthousiasme. En ook Ronnie Scheveneels komt zich nog op de startgrid zetten. Twee Sirocco's tegen de Skoda. Wie is er het beste weg? Het lijkt me Scheveneels te zijn. Iets betere start voor de witte Sirocco. Voor de zwarte en dan Schumacher. Dit wordt een duel tussen Scheveneels en Kooks. Als ik zo vrij mag zijn om dat nu al te zeggen. De zon komt zowaar door de wolken piepen ook. Nu eens kijken wie hier het best en het efficiëntst deze heat kan afwerken. Kooks, die gaat al meteen voor de jokerronde. Goed gezien van Kooks. Mooie tactische keuze. Geen tijd verliezen achter Scheveneels. Nu proberen op een vrije piste zo snel mogelijk te gaan. En dan zo dadelijk als Kooks, als Scheveneels zijn jokerronde afwerkt tenminste,
voor de witte Sirocco te blijven. Heel enthousiast daar Cooks. Met die fel bewegende Sirocco. Wat gaat Scheveningen doen? Gaat hij meteen jokeren om de dreiging van Cooks zo snel mogelijk te neutraliseren? Dat lijkt me wel, inderdaad. Daar komt hij. De andere twee gaan door. Scheveningen komt uit de jokerronde. En wordt de weg afgereden door Schoonmaker. En dan Cooks, ja, die kon die twee niet meer ontwijken natuurlijk. Het lijkt me dat het contact eerder veroorzaakt is door de Skoda Fabia. Die nu ook beschadigd is. En nu een beetje in de weg rijdt van Scheveningen. Scheveningen gaat er buitenom. Die kan gewoon verder. Het was een woest contact. En voor Cooks is de wedstrijd afgelopen, denk ik. Ja, inderdaad. En Schoonmaker die kan, ja, met die beschadigd achterwiel, hinkt hij naar het einde. Blijft daar mooi aan de binnenkant, Scheveningen. Krijgt daar een zwarte vlag. Dat lijkt me vreemd, hoor. Het is op zijn minst gedeelde schuld, zou ik zo zeggen, tussen Scheveningen en Schoonmaker. Dat is een harde beslissing voor Scheveningen en die is het daar niet mee eens. Die rijdt gewoon verder. Dat kan hem echter de uitsluiting van het weekend kosten. Blijft gewoon verder doen. Wordt nu ook afgevlagd en gaat ook nog even... De commissaris groeten, die, dat was misschien niet het meest verstandige wat Ronnie Scheveningen dit weekend heeft gedaan. Schoonmaker die komt dan toch nog over de streep. Scheveningen die wordt op de vingers getikt, maar die mag zijn weekend verder zetten. Daar mag je van geluk spreken. En Jochen Cooks die kijkt nog even het incident hier. Ja, waar moest Scheveningen naartoe? Rechts kon hij niet weg, hoor. Dat was het voor het einde van het eerste deel. We zien u graag terug na de pauze. Welkom terug in Valkenswaard en ondertussen wat zonniger Valkenswaard voor de finales van de vijfde manche van de Rallycross Challenge Europe. We beginnen met de B-finale in Super 1600 met op de eerste startrij Sven Zeliger, Thijs Heeser en Marcel Snoeiers in de Mégane. En op de tweede startrij Dorian Lonet en Jozef Sousta, de broer van Stanislav. Twee plaatsen die gaan nog naar de A-finale, de eerste twee. En Zeliger is goed vertrokken met Thijs Heijzen naast hem iets minder. En Snoeiers de allerbeste met zijn gele Mégane. Goede start van Marcel Snoeiers voor eigen publiek. Met een wagen die eigenlijk iets groter is dan de rest. Dat, zo die indruk geeft hij toch. Snoeiers dus voor Zeliger. Dan Heijzen, dan Jozef Sousta en Dorian Lonet pas vijfde. De winnaar van Maas Mechelen die gaat zijn uiterste best moeten doen om in de A-finale te geraken. Het is daar een beetje duwen achter Marcel Snoeiers. Helemaal achteraan de C2's. Van Veldman en Bel. Heijzen die gaat jokeren. Net zoals zijn landgenoot. Terwijl hij daar nog de weg wordt afgesneden. En Zeliger die is voorbij Snoeiers geraakt. Belangrijke positiewisseling daar. Tussen Zeliger en Snoeiers. Sousta dan en Dorian Lonet. Met de blauwe Citroën C2 Willem Veldman. Gevolgd door Bart Bel en Thijs Heijzen. Gaat die vroege jokerronde resultaten opleveren voor Heijzen? Dat is de belangrijkste vraag hier. Zeliger die rijdt ondertussen weg van Snoeiers. En dubbele jokerronde nu voor Sousta en Lonet. Dat wordt dus heel moeilijk, hoor, voor Lonet. Gaat hier wel voor Heijzen blijven. Dat betekent dat Heijzen een beetje problemen heeft daar om nog bij de eerste twee te geraken. Voorlopig is het dus nog steeds Zeliger en Snoeiers. Die moeten nog jokeren. Dan hebben we Sousta, Lonet, Heijzen en Gerjo de Brouwer in de Suzuki Swift. Geraakt Marcel Snoeiers in de A-finale. Dan zal hij toch voor deze bende moeten blijven in de jokerronde. Contact nu tussen Lonet en Sousta die daar bijna stilstaan. Jokerronde meteen voor Snoeiers. Misschien is dat een goede timing. En zo voor... Ja hoor, dat gaat lukken. Blijft daar voor Sousta. Maar nipt, zei het wel. En Lonet en Heijzen... Die zit alles op alles te zetten nu om van die vijfde plaats toch nog drie plaatsen te winnen. Maar ik zie niet goed in hoe je dat kan doen. Misschien hier binnendoor bij Lonet. Dat is er al eentje. Zeliger ondertussen zonder veel problemen aan de leiding. En dan hebben we nog Snoeiers, Sousta, Heijzen en Lonet. Van deze drie gaat er één nog naar de A-finale. En voorlopig is het Marcel Snoeiers die de beste kaart in handen heeft.
gaat Sousta nog iets proberen samen met zijn broer de A-finale te rijden. Zijn broer die staat op de pole in de A-finale met de moderne versie van de Fabia. Buitenom dan proberen. En Heze die heeft dat gaatje gezien. Heze die duikt daar binnen door. Gaat ook voorbij Marcel Snoeijers. Thijs Heze is doorgeschoven van de vijfde naar de tweede plaats. Heel mooi manoeuvre daar van de Fiesta-rijder. Seliger plaatst zich voor de A-finale. En ook Thijs Heze. Mooi gereden van Heze. Jozef Sousta derde. Dorian Lonet vierde. En daar gaat Parpel nog in de fout. Waardoor Marcel Snoeijers nog zevende wordt in de B-finale. Maar hij had eigenlijk tweede kunnen eindigen. Het is inderdaad Seliger die het haalt voor Heze. Die gaan naar de A-finale. En dan Sousta, Lonet en Gerrio de Brouwer. Dan gaan we meteen door de A-finale. In de Super Nationals. Onder 2 liter uit op de pole. Mark van den Berg met de Seat Ibiza. Naast hem Johan Quinten met de BMW. En Joël straks in de Honda Civic. Dat is de eerste startrij. De tweede startrij wordt gevolgd door Hedwig Goras. Goris moet ik zeggen in Opel Corsa. En Cor Kroon in de Kadett GSI. Daar voor de start. Ja, we zijn vertrokken. Goede start van Quinten lijkt me. En ook Goris probeert daar tussen te schuiven. Mark van den Berg ontwikkelt nu tempo en Joël straks komt aan de buitenkant. Is het Van den Berg of straks? Het is Van den Berg in de Ibiza. Voor straks en dan Quinten. Mooie start van Mark van den Berg. Even kijken of Quinten nog terrein kan goedmaken. Wie gaat er jokeren? Dat is Johan Quinten. En enkel Johan Quinten, nee, ook Cor Kroon doet hetzelfde. En foutje voor Quinten. Ja, dat gaat niet lukken. En ook nog contact met Cor Kroon. Dat is helemaal knullig om zo te rijden dan. Voor Kroon is de wedstrijd afgelopen. Voor Quinten wordt het dan allicht een vierde plaats. Ik denk dat we weten wie er op het podium staat. Dat zullen Van den Berg straks en Goris zijn. Of ze ook deze volgorde zullen aanhouden. Dat zullen we zo dadelijk uitvinden. Goris. Die probeert daar straks onder druk te zetten. Moet hier aan de koord blijven. Dat was gevaarlijk hoor. Als hij daar uit de bocht was gegaan, dan had Cor Kroon zich heel erg bezeerd. Was misschien toch beter in zijn Kadett blijven zitten. Goris, Corsa en Quinten opnieuw onderweg. Probeert nog terrein goed te maken op de Corsa. Dat zal moeilijk worden. Zoals straks en op die derde startpositie naar de tweede plaats doorgeschoven. Van den Berg doet het heel voorzichtig aan. Blijft voor straks. Ik denk dat de posities nu zo wat vast liggen in deze A-finale van de Super Nationals onder 2 liter. Van den Berg en straks kan straks nog iets proberen. Het lijkt me niet, want hij moet ook nog jokeren uiteraard. Zal zelfs heel erg zijn best moeten doen om op die tweede plaats te blijven. Want daar komt Hedwig Goris al en Johan Quinten. Die wordt vierde, maar de A-finale die wordt gewonnen door Mark van den Berg met een ruime voorsprong. Meer dan 8 seconden voorsprong heeft hij op Joël straks. En dan volgen Hedwig Goris en Johan Quinten. En Mark van den Berg die is ontzettend blij met dat resultaat. En met reden ook. Een volledig Belgisch podium dus in de Super Nationals onder 2 liter. Mark van den Berg, heel tevreden met zijn resultaat. We gaan even met de man praten. De start was, de Joël straks was goed mee. Mijn start was niet heel goed. De starten waren in de reeks iets beter. En ik heb de eerste keer met de slicks kunnen rijden nu, omdat het droog was. En die slicks waren nog niet op temperatuur. En als je dan iets te veel gas geeft, ja, dan is de start niet goed. Het moet allemaal juist zijn. Nuchtere analyse van Mark van den Berg. Maar toch de A-finale gewonnen zonder veel problemen. Dan gaan we nu naar de Super Nationals boven de 2 liter met op pole Steve Volders, dan Davy Leijzen naast hem en Johan Sleeks in de groene BMW 1-reeks. Op de tweede rij Roland Mini en Roger Lippes met de Ford Escort. Geen goede start daar voor Steve Volders. Davy Leijzen was veel beter weg.
Oh, Steve Volder zit pas vierde, denk ik. Gaat hij daar nog een plaatje weten te winnen voorbij Sneeks? Ja, toch nog net. Maar het is dus Davy Leijzen voor Roland Mini. Dan Steve Volders, Sneeks. En dat zal Roger Lippers geweest zijn in vijfde positie, inderdaad. Mooie uitgangspositie van Steve Volders. Helemaal verknoeid. Kan hij misschien nog rechtzetten door een vroege jokerronde? Gaat hij dat ook proberen? Nee, geen jokerronde voor Volders. Dat is een beetje vreemd. Tactische keuze. Sneeks doet dat wel. En ook Andy Leijzen was het Herman van Tielen die daar ook nog door de jokerronde ging. Davy Leijzen. Roland Mini, Steve Volders. Roger Lippes en dan Johan Sneeks. En de BMW's van Andy Leijzen en Herman van Tielen. Steve Volders zet Roland Mini duidelijk onder druk. Is daar tijd aan het verliezen. Heeft in de heats getoond dat hij veel sneller kan. Mini gaat nu jokeren, dus Volders doet dat niet. Anders had hij geen voordeel kunnen nemen. Mini die blijft net voor de escort van Lippes, of toch niet. Lippes die laat plaats, vermijdt het contact, sportief gereden daar. Dat hebben we wel anders gezien dit weekend. En Sneeks zit nu een beetje vast achter de Volvo en de escort. Davy Leijzen en Steve Volders. Steve Volders heeft het gaatje naar Leijzen al helemaal dichtgereden. Mini die heeft zijn handen vol met de escort van Roger Lippes. Dan toch jokerronde nu voor Steve Volders. Hij moet voor de Volvo blijven. Wil hij aanspraak maken op de overwinning. En dat lukt ruim zelfs. Het zal dus nu wachten zijn op de jokerronde van Davy Leijzen. Leijzen doet er best aan om die zo snel mogelijk af te werken. Anders geeft hij Steve Volders alleen maar meer kans om dat gaatje dicht te rijden. Maar aan het tempo van Steve Volders te zien, begin ik te vrezen dat het ook voor Davy Leijzen al te laat is. Want Volders die komt ziende rogen dichterbij. Heeft een slechte start bijna helemaal goed gemaakt. Mini die rijdt weg van Lippes en Sneeks. Daar komt Davy Leijzen door de jokerronde. Waar is de witblauwe escort? Daar komt hij al. Leijzen doet zijn uiterste best en het is toch Steve Volders inderdaad. De snelheid van de escort stond geen maat op in Valkenswaard. En een verdiende overwinning voor Steve Volders bij de Super Nationals boven de 2 liter. Mooie tweede plaats toch ook voor Davy Leijzen. En het is Roland Mini die nog net voor Johan Sneeks de derde plaats neemt. Roger Lippes wordt vijfde, Andy Leijzen zesde. Mooie wedstrijd van Steve Volders. Verdiend beloond met een overwinning. Leijzen en Mini staan naast hem op het podium. En Steve Volders mag even uitleggen wat er daar precies in de start gebeurd is. Hallo, hallo. Ja, we hadden eigenlijk geen strategie. We wouden eigenlijk kopstart nemen, maar dat liep helemaal mis. Dus moesten we een beetje rijden voor ons plaats te verdedigen. En ja, ik hoop dat het gelukt is. Ik denk dat iedereen blij is. Dus we hebben een goede dag gehad. Ja, een goede dag als je de A-finale weet te winnen. Ik denk dat dat wel de definitie is in het rallycrossen. Dan gaan we nu naar de A-finale bij de Touring Cars. Op pole staat de winnaar van Maasmechelen, Philip Belis. Naast hem de andere Volvo van Jos Terkens. En dan de Deense gastrijder Jacob Tijl Hansen. Dat wordt een mooi duel tussen de drie. Op de tweede startrij Louis de Haas en Nick Snoeys. En startrij 3 wordt gevolgd door Ivo van den Brand, Mandy Kasse en Helmut Russel. En we zijn vertrokken. Goede start van Kassen in ieder geval van op de tweede, derde startrij. Maar Jacob Tijl Hansen verrast beide Volvo-rijders. Gaat van buitenom naar binnen en neemt met voorsprong zelfs de leiding in handen voor Belus en Sterkes. Terwijl Van den Brand en Snoeys daar een achtergoede duel aan het uitvechten zijn. Mooie start dus van de Deen. Die zowel Belus als Sterkes wist te verrassen. Het ligt wat droger nu. En dat is misschien een beter terrein voor de Deen. Rijdt onmiddellijk weg al van Belus en Sterkes. De Haas gaat jokeren. Ook met die Kassen gaat jokeren. En Russel en Snoeys die rijden gewoon door. Snoeys blijft nog net voor de Haas. Miste daar zelfs even zijn rempunt. Ging er achterin bij Russel duwen. Jacob Tijl Hansen. Ja, deze twee die vechten eigenlijk ook voor het kampioenschap. En die Deen die heeft daar niets meer mee te maken. Ivo van den Brand die heeft zijn Mitsubishi Colt moeten parkeren. Speelt dus geen rol meer in deze A-finale.
Hansen rijdt weg van Belus, die gaat jokeren. Sterk is, een beetje moeite om daar door die bocht te geraken. Ik denk dat hij daar serieus wat tijd heeft verloren. Het zal moeilijk zijn om voor Belus te blijven voor de jokerronde, alhoewel hij daar weer wat meters gewonnen heeft. Daar komen Snoeys en De Haas met die kassen op iets wat grotere achterstand. We kijken nu vooral naar het duel tussen Sterkes en Belus, denk ik. Want het verschil met deze man, met Jacob Tyler Hansen, wordt iedere ronde groter. Wint 2 seconden soms per ronde. Daar komt Snoeys door de jokerronde. Blijft hij voor De Haas of niet? Net niet. De Haas is niks Snoeys. Iets te vlug af. Wacht op de jokerronde van Jos Sterkes. Jacob Tyler Hansen moet ook nog zijn jokerronde afwerken. Al daar allicht mee wachten tot de laatste ronde. En daar komt ook Jos Sterkes en daar komt Philippe Belus. Blijft hij voor Sterkes of niet? Het wordt nipt, het wordt heel nipt, maar het is Belus voor Sterkes. Maar de overwinning die gaat naar Jacob Tyler Hansen. Ruime voorsprong op de beide Belgische Volvo-rijders. Een verdiende overwinning dus voor de Deen in de Fiesta. Louis De Haas wordt nog vierde, Nick Snoeys vijfde. En dat is een beetje een knullige manier om een overwinning te vieren, Jacob Tyler Hansen. Maar hij zal toch enthousiast en blij zijn, mag ik veronderstellen. Raakt hij toch nog uit zijn Fiesta. Ja, zit er diep in hoor. Heel blij is hij wel. Ga maar op het dak staan. Overwinning dus voor de Deen. Dan Belus en Sterkes. Louis De Haas vierde en Nick Snoeys vijfde. It was very great. I had third position. I was not sure how fast Belus and Sterken would be. So I just thought to myself, go flat out and see what happens. I could see already after 20-30 meters that they were that I was gaining on them. And in the first corner I was in front and was a clean run from there. Took the joker lap on the last lap and got out of the joker lap. I could see there was no one on the side and I knew it was a job done. Goed resultaat inderdaad voor Tyler Hansen, maar ook voor Sterkes. Jos, in de laatste ronde toch nog een plaats verliezen. Ja, dat deed pijn, want ik dacht echt dat ik hem had. En ik kwam uit de joker lap en Zoef heeft stof me voorbij. Het was echt wel een teleurstelling, maar ja, hij heeft verdiend, hij heeft snel, punt uit. Je had het helemaal niet verwacht? Nee, ik had helemaal niet verwacht. Ik dacht echt dat ik hem had, eigenlijk in tweede plaats had. Maar dan toch uiteindelijk niet derde plaats dus voor Jos Sterkes achter Philippe Belus. En winnaar Jacob Tyler Hansen. En ze mogen alle drie verdiend met de champagne spuiten. Opletten dat daar geen ongelukken van komen natuurlijk bij het afspringen van het podium. A-finale nu in de Super 1600 klasse, de dichtst bevolkte klasse in de Rallycross Challenge Europe. Op pole Stanislav Susta, naast hem Vaclav Veverka. En mooi op die eerste startrij, de Toyota Yaris van Peter van de Wegen. Kan hij dat ook verlengen met een goed resultaat op de tweede startrij, Erik Guillemet en Dave van Beers. En op de laatste startrij, Wimmer, Zeliger en Heze. En we zijn weg. Stanislav Susta van op de pole of Vaclav Veverka van op het midden van de eerste startrij. Die een van die twee zal als eerste de eerste bocht ingaan, denk ik. Of is het dan toch Peter van de Wegen? Nee, het is Susta voor Veverka. Van de Wegen houdt hij hem op het asfalt. Ja, mooi hoor met de Yaris. Toch nog eerste van de Wegen. Heel mooi buitenom gegaan. Schitterend gereden van de Wegen. Dan Susta en hier Wimmer die een beetje het noorden kwijt is na contact met Van Beers. Van Beers die houdt er maar meteen mee op. En Heze die gaat dan maar meteen jokeren van op die laatste startrij. Hij heeft daar misschien toch wat schade opgelopen. Leiding dus voor Van de Wegen. Dan Susta, die zal er niet aan verwacht hebben die Toyota Yaris voor hem te zien. Vaclav Veverka die volgt nog dan Guillemet. Zeliger vanuit de B-finale nu opnieuw naar de vijfde plaats gereden. Susta die wil voorbij die Toyota Yaris. Misschien toch maar jokeren Susta dan. Inderdaad, dat doet hij net als Veverka, net als Guillemet. Die drie die blijven dus in hetzelfde tactische schema zitten. Dat wordt moeilijk nu voor Veverka om de wedstrijd te winnen, denk ik. Want nu moet hij eigenlijk op regelmaat voorbij
Soesta geraken. En Soesta die zit een beetje vast achter de Ford Fiesta van Sven Zeliger. Zeliger kan heel snel zijn, maar is heel onregelmatig ook. Daar komt Zeliger, Soesta, Viverka en de felbeschadigde snuit van de Clio van Guillemet. Peter van de Wegen gaat nu zijn jokerronde in, net als Zeliger. En ze verliezen plaatsen hoor. Aan Soesta en ook aan Viverka of niet? Ja, toch ook aan Viverka en ook aan Guillemet. Oh, dat is jammer voor Peter van de Wegen. Guillemet moet daar ook kwijt. Echt contactje misschien ook met die Yaris van de Wegen. En Soesta wint het voor Viverka, voor Guillemet en Peter van de Wegen. Pas vierde, dat zal toch wat een ontgoocheling geweest zijn na zo lang aan de leiding te hebben gereden. Sven Zeliger wordt uiteindelijk vijfde. Stanislav Soesta heel blij met zijn overwinning. Twee Tsjechen dus, Soesta voor Viverka. Die met als derde, Peter van de Wegen vierde. Sven Zeliger vijfde. The first laps wasn't the best. But after that, awesome. Second place, I'm very happy with that. How is the challenge going for you? Challenge going from the start of the challenge, not so good. But from the last race in Belgium, awesome. Second place, I'm very happy. Viverka heel blij met zijn tweede plaats. Une finale qui était très très serrée et on est sorti juste dans le dernier tour, on a un peu forcé le passage pour passer troisième. Content du résultat, ça nous fait repasser deuxième du championnat et, mais c'est très très dur ici, on connaissait pas et on a un peu galéré tout le week-end. Donc finir sur un podium c'est bien. Guillemet tevreden met zijn podium. Hij heeft een beetje die derde plaats geforceerd in de laatste ronde. Moest hij toegeven na het contact met Van de Wegen. Maar blijft dus wel tweede in de challenge na deze man, na Stanislav Soesta. En dan hebben we nog één A-finale voor u. Die van de Supercars uiteraard. Op pool, Pavel Kutny. Naast hem Jochen Kooks en dan Patrick van Mechelen. Van Mechelen die moet dus voor Kutny eindigen. Wil hij wat terrein goed maken in de challenge. In Maasmechelen moest hij het onderspit delven. Kan dat anders worden in Valkenswaard? We zijn vertrokken. Goede start voor Van Mechelen alvast. Kan hij ook voorbij Kooks en Kutny geraken? Ja hoor, mooie start van Patrick Van Mechelen. Dan Pavel Kutny, Jochen Kooks als derde. En Marcel Ottink mooi op de vierde plaats voor Scheveneels. Jan Langeberg sluit het rijtje. Kan Van Mechelen nu die eerste plaats vasthouden? Hij reed lange tijd aan de leiding ook in Maasmechelen. Hij werd dan toch nog vierde. Onmiddellijk jokerronde voor zowel voor Kooks als voor Scheveneels. De beide Sirocco's gaan onmiddellijk jokeren. Kan misschien resultaten opleveren. Marcel Ottink zit daar een beetje op vinkenslag. Te kijken naar het duel tussen de Fiesta's van Van Mechelen en Kutny. Maar in tegenstelling tot in Maasmechelen weet Van Mechelen nu wel weg te rijden van Pavel Kutny. En ook van Marcel Ottink natuurlijk. En Kooks die verliest haar tijd achter Schumacher. Dat kan belangrijk zijn voor de podiumplaatsen. Probeert hij voorbij de Skoda te geraken. Moet ook nog de dreiging van Ronnie Scheveneels in de gaten houden. Natuurlijk van Jan Langeberg is ondertussen al geen spoor meer. Hij rijdt nog rond hoor, maar op afstand. Schumacher gaat jokeren. De beide Sirocco's vliegen hem voorbij. Ze gaan nu jagen op Van Mechelen, Kutny en Ottink. En Kutny die moet Van Mechelen laten gaan. Het ziet er steeds beter uit hoor voor Van Mechelen. En Kooks die heeft nog uitzicht op een podiumplaats. Maar niet als hij dit doet. Hier verliest hij wat tijd. Houdt hem evenwel op de baan. Maar dat kan hem een podiumplaats hebben gekost. Alles hangt af nu van de jokerronde van Marcel Ottink, denk ik. De Fiesta's die gaan gewoon door. En daar komt Ottink in de jokerronde. Als hij hier voor Kooks de baan opkomt, dan heeft hij die derde plaats misschien in handen. En de Nederlander doet dat. Blijft voor de zwarte Sirocco van Kooks. En nu gaan we nog kijken naar het duel om de eerste plaats. Terwijl Ottink hier op Kooks. Mooi, ja. Doet gewoon de deur dicht. Mag natuurlijk. En Kutny heeft opnieuw aansluiting gevonden bij Van Mechelen. Twee mooie duels hier. De eerste met de eerste plaats als inzet en de tweede met de derde plaats als inzet. Jokerronde voor Van Mechelen en Kutny die wil dat eigenlijk ook doen. En gaat dat dan toch niet doen, maar dan heeft hij tijd verloren natuurlijk. Ging daar net op de rem om die jokerronde niet te doen. Maar daarmee heeft hij onmiddellijk zichzelf een hak gezet. Want zo dadelijk als hij dan toch zijn jokerronde afwerkt, dan gaat Van Mechelen hem zomaar voorbij stuiven. Het gaat misschien, daar komt Kooks aan de binnenkant bij Ottink. Toch nog mooi naar de podiumplaats. Jochen Kooks. Jokerronde nu voor Kutny. Van Mechelen gaat hem zo voorbij. Kutny blijft wel tweede. Gelukkig voor de Tsjech. De voorsprong van de beide Fiestas op het andere duellerende
duo was groot genoeg. Van Mechelen haalt het voor Kutny. En wie wordt er derde? Daar komt Marcel Oltink als derde uit de laatste bocht. Is dan toch nog voorbij Jochen Kooks geraakt. En het is Bernd Schumacher die vijfde wordt voor Ronnie Scheveneels. Mooi resultaat dus voor Marcel Oltink. Die dan in extremis dan toch nog op het podium staat in zijn thuisrace. Nota bene, heel goed resultaat dus voor de Nederlander. En uiteraard ook voor Patrick van Mechelen. Van Mechelen nu co-leider in de challenge. Evenveel punten als Pavel Kutny. Patrick, jij bent tevreden, denk ik. Ja, nou, we hebben een heel moeilijke dag gekend. Veel problemen met de stuurbekrachtiging. Heel hard moeten werken. En dan in de finale een super start gemaakt. En dan leek het te lukken. Kutny pakte even de leiding. Dacht je van hem te kunnen terugnemen? Nee, ze hadden me verwittigd van Kutny moet nog jokeren. Dus alles is onder controle. Dus ik kon perfect mijn wedstrijd rijden. Heel tevreden Patrick van Mechelen, inderdaad. Yes! Tevreden met de derde plaats? Ja, super tevreden. Dus echt boven verwachting. Want ik ben nog eigenlijk helemaal niet toe aan dit soort plaatsen. Maar ik heb echt een fantastisch weekend gehad. Ja. Een tevreden Oltink en ook Pavel Kutny is best tevreden. Mechelen měl lepší start a proto jsem se toho držel a pak už to nevyšlo, jel hodně dobře a proto jsem dal druhý. Do you think you did the right strategy? No, I said please. Did you do the right strategy? Jo, strategy, když chtěl jsem zajet do Jokeru a on tam zajel přede mnou, takže jsme se minuli a jinak to dopadlo takhle dobře, jsem spokojený. Heeft nog aangevallen na de jokerronde van Mechelen, maar het bleek niet genoeg. Geeft sportief toe dat Patrick van Mechelen sneller was. Pavel Kutny. De challenge zal dus worden beslist in Sosnova voor de thuisrace voor Pavel Kutny. Maar Patrick van Mechelen zal zich van zijn beste kant laten zien. Dat was het vanuit Valkenswaard. We hebben ervan genoten. We hopen van u hetzelfde. Graag tot de volgende keer.